Televidente, danke pa seguir conosco. Staatssecretaris para Relaciones den Reino, Sr. Erik van den Burg, está na Bonaire. O secretário hace visita na facilidade de web Bonaire. A visita tapa e mandatário compreende melhor e desafio na produção de água e geração de eletricidade devido ao crescimento da população. Ik was onder de indruk van hoe technisch goed het allemaal gaat bij WEB. En waarom ging ik daar naartoe? Omdat natuurlijk voedsel, water en energiezekerheid buitengewoon belangrijk is. Dat betekent dat we ook moeten investeren in verduurzaming van de energievoorziening. Zorgt er ook voor dat het daarmee minder duur kan worden, want de prijzen stijgen natuurlijk voortdurend. En bij water, ja, geen mens kan zonder water. Dus het is belangrijk dat we zeker weten dat er genoeg water gemaakt kan worden om ervoor te zorgen dat iedereen op het eiland ook voldoende water krijgt. Nou, daarin ben ik behoorlijk gerustgesteld. Er moet veel geïnvesteerd worden nog de komende tijd. Maar als ik zie hoe men het hier op orde heeft, heel goed. We hebben, of beter gezegd, de nieuwe coalitie in Nederland heeft in het coalitieakkoord opgenomen 30 miljoen om de bestaanszekerheid op Saba, Stesia en Bonaire, om die te ondersteunen. Dan gaan we in augustus daar besluitvorming over doen bij de begrotingsbesprekingen van het kabinet. En daarin zal zowel connectiviteit belangrijk zijn, speelt ietsje minder op Bonaire en iets meer op Stesia en Saba. Maar daarin zal ook energievoorziening, water, internet, al die zaken meer zal daar een belangrijke prioriteit zijn. Nou, ik heb gesproken met de bestuurders, dus de 2 gedeputeerden en de gezaghebber. En daarbij hebben we stilgestaan bij een aantal zaken. Onder andere dus het punt van de prijzen als het gaat om energie, internet en water. Maar ook als het gaat om het openbaar vervoer. Wij geven natuurlijk als Nederland aan Bonaire al een aantal jaren geld om ervoor te zorgen dat hier ook openbaar vervoer gaat rijden. En dat heb ik ook vorige week nog tegen de media gezegd. Ik vind het belangrijk dat zo snel mogelijk Bonaireanen gebruik kunnen maken van het openbaar vervoer. Dus dat was een nadrukkelijk onderwerp. We hebben natuurlijk ook stilgestaan bij de bestuurscrisis die hier is. U zei het al, er zijn nog maar 2 gedeputeerden in plaats van 3. Dus nou, er is nu de 21e, zeg ik uit mijn hoofd, weer een vergadering. Laten we hopen dat dan het bestuur weer op sterkte is. Want er moeten nog een hoop zaken gebeuren. Secretário de Estado Erik van den Burg ha deliberado com o Colégio Executivo tocante a crisis de sushi de Celibong na Lagoon. Ele enfatizar a importância de implementar medidas a curto prazo para aliviar Huma e risco de candela para habitantes do bicentenario. Ik heb geen oordeel over de bestuurscrisis als zodanig. Dat is echt aan de eilandsraad en de kiezers van Bonaire. Dat heb ik ook niet als het niet speelt in Amsterdam, of als het niet speelt in Rotterdam, of als het niet speelt op Saba. Dat is echt aan de politici hier. Tegelijkertijd is het natuurlijk niet goed dat we zoveel wisselingen de afgelopen tijd hebben gehad in het bestuur. Want er moet een hoop gebeuren. Ik heb het nog niet genoemd, Celibon, alles wat te maken heeft met waste management. Buitengewoon belangrijk, dus er moeten nu echt stappen worden gezet. En daarbij heb je gewoon een volledig goed functionerend bestuur nodig. Nou, er spelen natuurlijk een paar dingen als het gaat om Celibon. En dan met name de landfill. Eerst is natuurlijk de plannen voor de langere termijn. De huidige locatie moet dicht, 2028. Moet er een nieuwe locatie gekozen zijn. En dan moet die nieuwe locatie klaar worden gemaakt. En daarvan is het wel duidelijk, en dat heb ik ook wel laten weten. Tempo, tempo, tempo. Want ja, het kost nog wel tijd om dat te regelen. En tegelijkertijd hebben we natuurlijk ook te maken met dat de huidige situatie op de landfill niet op alle punten helemaal op orde is. Ja, het afval wordt nu afgedekt, dat is heel erg goed. Er is geïnvesteerd, bijvoorbeeld als het gaat om de asbestverzameling, of als het gaat om het afval van het ziekenhuis, wat op een andere manier opgeslagen moet worden. Er is natuurlijk een groot probleem dat alles afgevoerd moet worden van het eiland. Dat maakt het niet alleen duurder, maar ook ingewikkelder. Maar er moeten echt nog stappen worden gezet, dus daar hebben we ook bij stilstaan.